ik ben helemaal trots. Ik bedoel, ik kreeg er straks te horen dat ik Radio NL nummer 1 ben in de top 30. Dus helemaal te gek. Ja, die plaat is nu een paar weken uit. En ik heb een vogelvlucht gemaakt. Dus het is voor mij natuurlijk fantastisch. Ik kan je alleen maar van dromen eigenlijk. Een droomstart. Hij is net Hollandse nieuwe geweest en is nu al naar de nummer 1. Waar gaat het heen? Laten we hopen naar nog verder. Ik weet het. Ja, ik laat het me gewoon overkomen. Maar ik bedoel, tot nu toe is dat het mooiste wat je kan overkomen. Zo toch dit nummer 1 niet. En het Radio NL is toch op dit moment een van de toonaangevende lijsten voor Nederlandstaligen. Dus ik ben ontzettend trots en blij. Ja, nogmaals, nummer 1, hoger kan je niet komen in deze lijst. Dus ik hoop alleen dat die een paar weken zou kunnen blijven staan. Dat hoop je natuurlijk allemaal. En nogmaals, ik wacht het af. Vroeger was ik altijd moed. En het is er nou overkomen. Ik blijf rustig gaan. Even kijken wat er gebeurt.